De 25e editie van de Aspergerie in Venlo en 800 jaar Abdij van Valjeau. In de Villa Flora in Venlo werd de 25e editie gehouden van de Aspergerie, ter promotie van het zogeheten witte goud uit Noord-Limburg. Er zaten 370 ondernemers en bestuurders aan tafel die genoten van een aspergemaaltijd, geserveerd door de restaurants De Hamert en Valenwas. Welkom in Villa Flora, dames en heren. U bent hier in een fantastisch mooi gebouw dat dienst heeft gedaan tijdens de Floriade. De locatie Villa Flora, heeft dat nog een link met de Floriade en dat jullie daarom deze locatie hebben gekozen, of is het puur praktisch van het is ruimer? Het is allebei. Het is ruimer, het is praktisch, het ligt bij de autoweg, goed bereikbaar. Maar het heeft ook te maken met het product asperges, want in Grubbevorst en in Californië, het gebied waar we hier zitten, is ook een heel belangrijk aspergegebied. Ja. En het product asperge past in deze omgeving. We hebben ook gezegd van we halen de natuur en we halen de tuinbouw hier naar binnen. En dan krijg je dit soort fantastische evenementen. En het 25-jarig bestaan, de 25e editie, dus een jubileum. Ik kan me herinneren, in het verleden waren er meestal wel wat ministers uit Den Haag. Nu gooien jullie het meer ook op het buurlandschap, hè, op Duitsland, plus ook nog burgemeesters uit Zuid-Limburg. Dus het is een wat andere insteek. Het heeft ook te maken met het feit dat het heel lastig is om op vrijdagavond bewindslieden uit Den Haag te krijgen. We hebben in het verleden is dat wel eens af en toe gelukt. We hebben dat ook nu weer geprobeerd. Maar wat ons in ieder geval dit jaar tegenzit is het feit dat Nederland voorzitter is van de Europese Unie het eerste halfjaar. Daardoor kan ook onze ambassadeur in Berlijn niet hier zijn, maar kunnen ook een aantal bewindslieden niet hier zijn. Maar we willen toch los daarvan heel graag die Duitse regio erbij betrekken. Venlo loopt daarin voorop, denk ik. En we zijn heel blij dat we 6 tafels hebben met gezelschappen uit Noord-Rijn-Westfalen. En we willen dat ook graag de komende jaren uitbouwen. We willen het zelfs internationaler gaan maken nog. Wie geht es in die Beziehung zwischen Deutschland und den Niederlanden? Gestern war Frau Merkel noch hier und heutzutage ist es alles nicht so einfach. Flüchtlinge, Erdogan und so weiter und so weiter. Wie denken Sie, dass die Verhältnis heute ist? Unser Verhältnis ist sehr, sehr gut. Wie der deutsche Außenminister einmal gesagt hat, war noch nie besser. Wir haben überhaupt keine Probleme bilateral. Und wir sind in Europa nicht nur sehr enge Partner, sondern wir sind auch in den meisten Positionen einer Meinung. Das heißt, es gibt eine sehr enge Zusammenarbeit der beiden Regierungen, weil sie in die gleiche Richtung denken und die gleichen Positionen vertreten. Ja, dat de burgemeester van Maastricht in Venlo komt eten, dat is ook niet elke week. Nou, als er asperges zijn, kom ik wel. Okay. Dat vind ik wel heerlijk, ja. Ja. Maar is dat ook een soort teken van, nou ja, we moeten wat breder kijken en ons in heel Limburg laten zien? Nou, ik kreeg een uitnodiging van mijn collega en dan kom ik graag. En ja, natuurlijk, ik vind het hartstikke leuk om te kijken waar andere steden zich in onderscheiden. Dat is goed. Ja. En dat is toch onze opdracht om alles wat ons mooi maakt te versterken en te laten zien. Dus ook voor Venlo, ja. Nou begreep ik van de burgemeester van Venlo in zijn toespraak dat de asperges in Zuid-Limburg, dat is ook leuk, maar daar kunnen we beter mee op. Nou ja, het is wel zo dat de asperge het beste doet op armoeige grond, zal ik maar zeggen. En ja, die Limburgse lus bij ons, die maakt het wat lastiger groeien voor de asperge. Ja. Ik kan me er wel iets bij voorstellen, ja. Dus toch maar hier proeven dan. Jazeker, lekker, ja. Ja, en uw portefeuille zit landbouw, daar horen asperges ook bij. En ik begreep dat die in Noord-Limburg toch 10 keer beter zijn dan in Zuid-Limburg. Ja, dat zei de burgemeester van Venlo en dat zei hij ook waar de burgemeester van Heerlen bij was. Ja. Dus een beetje tegen elkaar opbieden hoort. Er worden weinig protest.
Ja, kijk, asperges groeien natuurlijk ook het beste op zandgronden, dat is ook zo. En op de lusgronden hebben we weer de meest fantastische wijnen. Combineer dat en je hebt een geweldige avond. Ja. En nu is het zo, asperges, ze beginnen overal in Nederland zo'n beetje stiekem asperges te telen. Hè? Verliezen we dan terrein of moeten we weer iets verzinnen om toch bovenaan te blijven? We blijven sowieso bovenaan. In Limburg groeit het areaal asperges ook. Er komen ook dit jaar weer vele hectares bij. En het is alleen maar goed dat steeds meer mensen asperges gaan eten. Het is een hartstikke gezonde en vreselijk lekkere groente. En iedereen weet dat de beste asperges uit Limburg komen. Dus ja. Maar weten ze dat ook over de grens? Want ik sprak de Duitse ambassadeur, daar hebben ze ook asperges natuurlijk. Hè? Dat klopt, er is ook nog wel wat ontwikkelingswerk te doen. Ja. Maar weet je, hier in Limburg, eigenlijk zijn we Rijnlanders. Er is ook veel natuurlijke verbinding met Duitsland en allee. Dezelfde asperges? Ja, daar mag ook wel eens een keer een Duitse spargel tussen zitten. Maar volgens mij zijn het toch nog steeds Duitsers die naar Nederland komen om daar de spargel te kopen. En dat moet ook houden ook zo. De abdij van Val-Dieu, vlak onder de Belgische Voorstreek, bestaat 800 jaar. En dat wordt gevierd met tal van concerten, klank- en lichtspel en andere activiteiten. Ook al zijn de monniken verdwenen, de belangstelling voor de abdij in het zogeheten Dal van God is groter dan ooit, ook vanuit Limburg. Les derniers cisterciens sont déjà partis. Oui, les derniers moines cisterciens sont partis en 2001. Oui. Mais toujours, ça continue ici. Comment vous faites ça alors? Alors ici, on appartient toujours à l'ordre des cisterciens. C'est ça qui est super, c'est la première fois qu'ils ont fait le pari d'avoir une communauté d'hommes et de femmes chrétiens, pas des moines, des hommes, des femmes parfois mariés, célibataires, qui continuent ici à faire vivre les offices et l'esprit des moines cisterciens. Ah oui, c'est peut-être la seule manière pour continuer alors. Oui, ici, malheureusement, en Belgique, on voit qu'on a du mal à avoir de nouvelles vocations et qu'un site comme le nôtre ne pourrait pas vivre avec 2 ou 3 moines. Donc, une nouvelle façon de voir les choses, c'est effectivement de demander à des laïcs de continuer dans cette voie-là. Parce qu'il y a une autre voie qui serait de se dire qu'on peut tout privatiser et en faire un hôtel, mais ce n'est pas du tout notre volonté ici. Notre volonté, c'est de continuer à faire vivre le site aussi d'un point de vue spirituel. Et ça continue aussi dans les églises, dans l'église toutes les semaines? Oui, alors déjà tous les jours, tous les matins, on a les laudes à 8 h et tous les soirs à 17 h, on a les vêpres. Et alors tous les dimanches à 10 h 30, on a l'Eucharistie. Alors c'est assez rare ici dans la région puisque même dans les églises paroissiales, on n'a plus des messes tous les dimanches. Ici, on continue à avoir une célébration tous les dimanches matins. Oui, oui, oui. Et maintenant, c'est le jubilé de 800 ans. Mais je me peux imaginer, avec tous les bâtiments ici, ça coûte quelque chose hein, pour investir. Ah oui. Comment vous faites ça? Alors on est complètement autonome financièrement, c'est-à-dire qu'on a des activités, donc on a un magasin, on fait des visites guidées, on touche aussi des royalties, puisque vous savez qu'il y a des produits qui portent notre marque, la bière hein, qui est faite juste ici à côté, le fromage et bientôt un cidre. Donc tout ça nous aide à vivre et à développer les bâtiments, à les rénover progressivement. C'est sûr qu'il faut que chaque sou compte, donc il faut qu'on fasse attention à tout, mais on arrive à faire vivre le site grâce à nos propres recettes. Finalement, comme le faisaient les moines, hein, parce qu'on prie et on travaille hein, dans l'ordre cistercien, bah ici on continue à faire vivre la prière et on continue à travailler pour pouvoir rénover et sauvegarder ce patrimoine. C'est alors une combinaison entre la religion et le tourisme? Oui, tout à fait. Et c'est ça aussi qu'on veut représenter dans notre programme des 800 ans. C'est des événements pour tous. Donc que ce soit spirituel, culturel, touristique, grand public, sportif. Je pense que ce qu'on veut, c'est pouvoir accueillir tout le monde et que tout le monde soit le bienvenu dans ce merveilleux site du Val-Dieu. Et on voit aujourd'hui plus de touristes qu'il y a quelques années avant. Ah oui, je pense qu'on peut dire que notre masse touristique a fait x10 sur les 10 dernières années. Alors les chiffres sont assez difficiles à donner ici. On peut dire que dans l'église, on brûle 45 000 bougies par an. On peut dire aussi qu'on fait plus ou moins 15 000 entrées payantes et on peut avoir une estimation de se dire que 250 000 visiteurs viennent ici sur le site par année.
Alors ça bouge ici. Ça bouge et je pense que la meilleure preuve que ça bouge et qu'on se modernise, ben voilà, c'est qu'il y a une femme à la tête d'une abbaye cistercienne. C'est chouette. Dit is het grote park, dat was vroeger gesloten, dus dat was waarschijnlijk alleen voor de monniken om te bidden of te mediteren neem ik aan. Maar nu is het voor het publiek geopend. Hè? Ja, dus het park van Val-Dieu, eigenlijk komt er nog een stukje geschiedenis van Maastricht bij. Hè? Oh. Want het park is aangelegd door familie Regout. Okay. Die zijn toch een hele tijd eigenaar geweest van de mooie gebouwen op de binnenplaats. En ja, meneer Regout heeft toch dit park laten aanleggen met een 17-tal geclasseerde bomen, of in ieder geval monumentale bomen, heeft hij dat laten aanplanten. En sinds 2009 inderdaad is dit geopend voor het publiek. Dus vroeger was het inderdaad alleen maar de plek van de Regouts en later van de monniken, maar toen hebben ze dat dus inderdaad in 2009 opengesteld voor het publiek. En dat is natuurlijk wel heel mooi, want nu kan iedereen eigenlijk profiteren, een mooie wandeling maken in dit prachtige park. En dat is waarschijnlijk een van de trekpleisters waarom er nu tegenwoordig zoveel bezoekers komen. Ja, ik denk ook dat heel veel mensen toch naar Val-Dieu komen om een stukje rust te vinden en toch gewoon een rustig moment te hebben. Ja, en zo'n park eigent zich daar natuurlijk heel erg voor. Als je hier gewoon even doorheen wandelt, even ontspannen, daarna een mooi biertje nemen op het terras. Dat helpt natuurlijk ook wel. Maar ja, dus ja, ik denk inderdaad toch dat het gebouw op zichzelf, de plek op zichzelf, toch wel heel veel mensen aantrekt ook. Ja.